lekker hè? Maar hoe is het wel lekker? Maar spelen ze al? Kom op, Thomas! Even rennen, man. Ik moet even kijken. Ja, Ali! Oh! Oh, Constantijn! Hoe zou het er op 50 halen? Lex iets het beste doen. Hoe lang het duren de rest? Ja, doe maar even naar binnen. Ja, kom op, Mohamed! Kom op, hè! Player! Kom op, Mohamed, scoren, jongen! Kom op! Hoe lang het duren is de wedstrijd? 10 minuten. Nee. Als ze nou niet scoren, dan heb je toch een beker gewonnen. Constantijn! Hey Joep! Hey Joep, klaar! Hier last van. Kom op, Constantijn! Ja, kom op, wissel. Laat ze maar aantikken. Nou, ga je wisselen of niet? Doe maar de beste. Sofiane de beste. Tik ze maar aan, tik ze maar aan. Waarom moet jij toch niet rijden? Zo, zo. Ja, moet je rijden. Hey, joh! Je moet gewoon alles. Ja, opvangen die bal! Opvangen, Kos! Geen die bal nog maar uit. Niet in de doeken vastleggen. Ik schrok me even rot. Hoe zei je dat? Ik schrok me even rot. Ben je bang voor, hoor? Niet bang voor. Dat komt helemaal goed. Hoort zo, Hamzi. Geven! Ja, huppa, huppa. Achter je kind! Ja, scoren! Woe! Nog een keer! Jongens, rent op Ja, veld. zo ingespoten, hoor. Wat doe je, Kobus? Kobus kan de spanning niet aan. Ja, pak aan die gast! Constantijn, alles op alles nou! Kom, rustig. Kom rustig. Rustig. Hou je hem, Kobus. Rustig, Kobus. Adem in. Haal hem uit. kapan itulah sanu hai. Maar dat kan bij de bedoeling ook wel. Maar het is goed hoor, het moet een beetje structuur. Ja, mensen bedoeling ook wel. Ze moeten nu alles op. Dus nou kan het aan gezien. Bedoeling ook wel. Goed kijken. Goed, Gigi. Oké. Ja, Koos erop! Kostijn!
Moet je meisje maakt niet uit, maar je zit in groep 8 man. Naar voren! Naar voren! Vecht uit, Jas! Attentie, attentie. Momenteel worden de laatste wedstrijden gespeeld. Daarna gaan we kijken wie de winnaars van de pool zijn geworden. En alleen de winnaars gaan door naar de halve finale. Dus de winnaars van de pools gaan door naar de halve finale. En die moeten dan spelen om 5:20. Ja, kom op! Ja, goed zo, Ahmed! Nou, Youssef! Hey, Youssef! Samen spelen! Sta door! Niet inlopen! Ahmed, kom op! Ja, kom op, Youssef! Schieten, schieten! Goed zo! Schijt, schijt! Even wachten! Stop, stop, stop! Kom op, even die tanden bijten! Youssef! Youssef! Hey, voorin blijven, hè? Samen spelen. Houd je gewoon vast! Cool, hè? Zie je het aan? Kom op mannen, nog even volhouden, hè? Kijken wie het winnende puntje maakt. En gaan we, Moment! Goed zo! Ja, moment! Go, go, moment! Koop is alweer. Koop is alweer. Kosten! Niet moet die vast. Oké, Hamza! Goeie keeper, hoor. Ja, dat is Niet verwacht, hè? 20 centimeter groter moeten wezen. Ja, Hamza, Shamoun! En oh, niks aan de hand. of 30. Ik denk dat het Scheidsrechters kunnen de wedstrijden nu beëindigen. Kunnen de wedstrijden nu beëindigen. Oh, waarom juichen we nou zo? Mooi potje uit!